hier ver vandaan, maar paddenstoelen huisjes staan. Daar woont een volkje vrij en blij. Soms dreigt er gevaar van die tovenaar, want Gargamel vangt smurven waar hij kan. Ik haat smurven! Ik krijg jullie nog wel! Ik krijg jullie allemaal! Al is het het allerlaatste wat ik doe! Ik krijg jullie nog wel! Zorgen, Klungel. Hij durft toch niet over deze boomstam. Katten houden niet van natte... Dat was wel op het smurfje. Ach, wat smurfje. Nou, ik wist heel goed wat ik deed, hoor. Hé, hey, wat is dat daar? Kijk! Ik weet het al. Een fles. Wat vreemd. Hé, hey, wat zit erin? Wat zit erin? Kijk, een geest! Ja, maar ik vond hem. Jij vond mij? Nou, kijk, eigenlijk is het zijn schuld, want... Ik was het plaaggeestje die jou vond, stommerd! Iedere 100 jaar kom ik uit deze fles tevoorschijn en vervul 3 wensen. Drie wensen? Maar eerst moet je de toverwoorden raden. Oh jee, Brilsmurf, ik weet geen toverwoorden. Jij wel? Natuurlijk. Hocus pocus. Hekus pekus. Nee. Hucus pucus. Nee. En jullie tijd is bijna om. Bij zonsondergang kruip ik weer voor de volgende 100 jaar in de fles. Wens of geen wens? Nou, het is wel een gemene plaaggeest, zeg. Als hij een echte geest is, volgens mij is hij alleen maar een fopgeest. Fopgeest? Oh, help! Ach, plaaggeest, laat ons weer omlaag. Omlaag, maar natuurlijk. Nou, ik heb het erg druk, dus als jullie geen toverwoorden kunnen bedenken, breng me dan naar iemand die het wel kan. Meteen! Op je tenen, ik kan de vogels niet horen. Ja, meneer Plaaggeest. Kijk eens, Azrael, mijn nieuwe smurfprojector is klaar. Eens kijken of hij het doet. Hij doet het! Kijk, Azrael, smurfjes. En wat ziet mijn oog? Een geest. Ik hoop maar dat grote smurf de toverwoorden van plaaggeest kan raden. Ja, dat zou leuk zijn. Dan kunnen we 3 wensen smurfen en die komen dan allemaal uit. Wensen die uitkomen, o schorpioenenangel. Daar wil ik meer van weten. Verdraaid, Azrael. Ik moet die plaaggeest hebben. Dan laat ik die afschuwelijke kleine smurfen eens zien hoe een echte plaaggeest kan plagen. Wat is dat? Dit is een plaaggeest. Wel, een echte geest. Dat is niet... Ik haat geesten. Wel, nou ik erover nadenk, niet alle geesten. Waar is grote smurf? Hij is zeldzame wortels aan het zoeken. Hij komt straks terug. Dat is pech, smurfen. Geen toverwoorden, geen gratis wensen. Geen gratis wensen? Oh, wint u zich niet op, meneer plaaggeest. Hier is een cake, die heb ik net gebakken. Voor mezelf. Wat aardig. En om jullie te tonen hoe sportief ik ben, zal ik de cake met jullie delen.
U heeft wel veel gevoel voor humor, meneer Geest. Ik vind het gemeen. Rustig, blondje. Er is genoeg voor iedereen, hoor. Ja, ja, zo is het wel genoeg, gemene plaaggeest. Kom maar op en vecht als een smurf. Hé, hey, wat krijgen we? Au! Poeh, dat was een gemene stomp. Nee, ook niet. Nee, nee, toverwoorden, toverwoorden. Nee, ook dat ook niet. Ah, over grootvaders geestenboek. De toverwoorden moeten hierin staan. Daar, de plaaggeest. Gehoorzaam de toverwoorden pompernikkelpikkel. Doe je gebedje maar, smurf. Jullie plaaggeestje heeft weldra een nieuwe meester. Jullie smurfen zijn misschien niet goed voor alles, maar zeker goed voor... een flauwe grap. Ja, zo is het wel genoeg, gemene plaaggeest. Wensen of geen wensen, ga ons dorp uit. Ja, voordat we je eruit gooien. Nee, wacht. Ze maken een grapje. Ze menen het niet echt. Oh, maar niemand gooit mij eruit. Nee, hoor. Oh, nee. Oké, smurfen. Afleid. Wat smurfen jullie? O, grote smurf, dit is de plaaggeest. De gemeene plaaggeest. Hij heeft ons het dorp uitgedreven. Een geest, hè? Daar heb ik eerder mee te maken gehad. Jij daar, geest. Hou op met dat gesmurf en gedraag je een beetje of we smurven je ons dorp uit. Ah, dag, paps. Weet jij de toverwoorden soms? Toverwoorden? Misschien helpt een wortel je wel nadenken. Gemene plaaggeest, hou daar onmiddellijk mee op. Tuurlijk. Kijk. Zo hoort het. Pompernikkelpikkel, plaaggeestje, hoor je me? Pompernikkelpikkel, pompernikkelpikkel. Oh, ik geloof mijn oren niet. Iemand riep daar de toverwoorden. Pompernikkelpik. Azrael, het is gelukt. Louter geluk. Maar over 10 minuten gaat de zon onder en dan ga ik terug in de fles. Oh, laten we dan maar meteen beginnen, plaaggeest. Wij willen nu meteen naar het smurfendorp. Oh, niet weer naar dat vervelende dorp. Maar goed dan. Kan je Gargamel zien of niet? Nog niet, smurfin. De grote verrassing, smurf, hè? Het heeft geen zin om weg te rennen. Jullie ontkomen me toch niet. Tovertekens, toverformules, toverpoeders, toverdrankjes. Grote smurf, Gargamel is in het dorp. Alle smurfen, waar staan die toverwoorden? Oh, jullie walgelijke kleine blauwe plaaggeest, doe wat! Doe wat! Wat kan ik doen, meester? Breng deze walgelijke kleine smurfen terug en onmiddellijk! U zegt het maar, meester! Dat bedoel ik niet! Dat bedoel ik niet! Go! Plaaggeest, ik wil al die smurven hebben. Ha, ik heb jullie. Grote smurf, we zijn de enigen die over zijn. Ren voor uw smurf. Plaaggeest, stop die smurven. Niet meer. U heeft uw 3 wensen gedaan. Wat? Echt waar?
plaaggeest. Ik geef je een bevel, hoor je. Ik ben je meester. Hocus pocus, nee. Flubber blubber, nee. Nee, nee. Goed gedaan, Azrael. We hebben die oude plaaggeest toch niet meer nodig. Vanilla, gorilla, nee, nee. Bonbon, ballon, nee, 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 wacht, wacht, hier heb ik het. Pompernickel, pikkel. Oh, de toverwoorden. Ik wil dat jij voor mij Karkamel en Azrael zo klein maakt als een smurf. Dat wens ik. Helemaal niet slecht voor een eerste wens. Wat gebeurt er nu? Smurven! Ah! Grote smurf, ze gaan er vandoor. Geen zorgen, we hebben nog twee wensen. Dat haal je niet binnen de tijd. Nog 30 seconden tot zonsondergang. Plaaggeest, ik beveel je alles wat je vandaag gedaan hebt ongedaan te maken. Oh, moet ik dat echt doen? Plaaggeest? Ja, meester. Nou, het is leuk geweest, smurfen, maar het is mijn tijd geworden, hè? Moment. Er zijn nog 5 seconden voor zonsondergang en wij willen onze laatste wens. Oh, nou, goed dan, goed dan. Plaaggeest, ik wil dat je van nu af aan in die fles blijft tot je ophoudt met plagen. Dat is niet eerlijk. Ik hou zo van plagen. Kijk, Moppersmurf, de avondster. Als je die ziet, mag je een wens doen, zeggen ze. Ik haat wensen. Oh, Moppersmurf!